Hallo lieve mensen, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video die ik voor jullie heb opgenomen. Ik lig helemaal in een deuk, want dit is take 100 of zo. Maar desalniettemin, deze nieuwe video die staat in het teken van een nieuw schattig beestje. Een illustratie die ik heb gemaakt voor de nieuwe stempellijn van Craft Emotions. En deze keer is dat Guinea Pig. En Guinea Pig staat natuurlijk voor cavia. Nou, ik heb zoveel lol gehad om deze te mogen tekenen. Hij kwam echt tot leven op mijn papier. En dus laten we gauw kijken naar deze nieuwe serie, Guinea Pig. Nou, ik had ze al laten zien natuurlijk in Kate 1. Daar zag je ze al. Allemaal cavia's. Oftewel guinea pigs. Nou, die diertjes die moeten natuurlijk een hoofdrol spelen. Want hoe grappig zijn cavia's? Ik heb ze altijd gehad. En ontzettend veel plezier aan beleefd. Het zijn erg grappige diertjes. Dus bij deze Guinea Pig, een nieuwe serie. Guinea Pig 1. Met een cavia die zo met zijn pootjes staat te bedelen. Eentje met zijn neusje omhoog. En eentje die moet gapen. En dan bij de tekst: It's gonna be okay. Guinea van een guinea pig. En dan een woordspeling naar gonna be. Het komt allemaal goed. Dan hebben we hier week, eat, poop en repeat. En week is natuurlijk het geluid wat ze heel veel maken. Als ze iets nodig hebben, als ze naar elkaar gaan kletsen. Dus een hele leuke stempeltekst daarbij. Bij Guinea Pig 1. En dan hebben we ook Guinea Pig 2 natuurlijk. Met zo'n verschrikte cavia. Die denkt van wat gebeurt er? Dat zou leuk kunnen zijn van ben je al zo oud geworden? Voor je verjaardag bijvoorbeeld. En dan hebben we hier eentje die omhoog kijkt. En deze, nou ja, je zou kunnen denken, die staat aan de tralies en die hoort de koelkast. En dan gaan die oortjes omhoog, die oogjes open en dan zegt hij, do I hear the fridge? Oftewel, hoor ik de koelkast? Knisper met zakjes, dat doet het hem ook altijd goed. Nou, ik vond deze stempel op zich wel erg leuk om nog een grotere rol te spelen. Dus wat hebben we gedaan? Die hebben we extra groot nog eens een keertje. Hij is, zoals je ziet, flink wat gegroeid. Hij is ook in spiegelbeeld. Dus je kunt ze ook bij elkaar combineren. En dan bij de tekst erbij. Hey there, what's up? Nou, ik vind ze echt super gaaf. En ik hoop natuurlijk jullie ook. Het zijn altijd een beetje van die kindjes van je als je iets tekent. Dan komt het tot leven. En ze hebben allemaal een eigen karakter. Hoe gek het ook klinkt. Dat is de serie Guinea Pig. Guinea Pig is dan leverbaar in 3 stempels. Guinea Pig 1, Guinea Pig 2 en Guinea Pig 3. Nou, ik ga gauw aan de slag om voorbeelden te maken. Ik sta te popelen. En die plaats ik hier achter dit filmpje aan. Tot zo! Nou, alvorens ik met de voorbeelden begin, wil ik eerst eventjes wat materialen doornemen. Ik heb weer het fijne craftpapier gebruikt. Het karton craftpapier bruin van Craft Emotions. Dan heb ik het designpapier gebruikt van de Arctic Winterlijn. Deze belletjes en de streepjes heb ik gebruikt. En de streepjes zijn trouwens van deze. De bugs. De streepjes heb ik gebruikt. En de bloemetjes. En deze met het lieve heersbeestje. Nou, ik ga het je zo allemaal zien. Wat ik ook heb gebruikt is natuurlijk dit. Het color card papier. En dat is voor de markers. Ik heb gestempeld wederom met Archival. Ik doe dat graag met een lichte kleur. Zwart kan natuurlijk ook, maar dan zijn de lijntjes heel permanent. En misschien wil je sommige gedeeltes juist niet echt een hele donkere lijn geven. Dus heb ik met grijs gestempeld. En heb ik ingekleurd met de Copics. De alcoholmarkers van Copic. En belangrijk om te zeggen is dat dit geen goede combinatie is, normaal gesproken. Want waterproef inkt vervaagt als je gaat kleuren, dus de lijntjes over gaat kleuren met alcoholmarkers. Wat heb je nodig wat blijft zitten? Heb ik hier bijvoorbeeld Memento. Het is maar net welk merk je fijn vindt. Maar belangrijk is dat het op waterbasis is. Dus een waterbasis inkt in combinatie met de
alcoholmarkers. Dit blijft dan zitten. Deze combinatie, daar lossen de lijntjes. Daar lossen de lijntjes op door de alcohol. En is dat erg? Nee, ik vind het juist wel leuk. Dus vandaar dat ik eigenwijs deze combinatie toch gebruik. Maar ik wil wel even zeggen dat het geen logische combinatie is. Laten we gauw naar de voorbeeldjes kijken. En dan begin ik met deze. Quick, eat, poop en repeat. Het achtergrondvelletje heb ik uitgeknipt, op kraftpapier geplakt. En de leuke cavia, die heb ik opgestempeld op het colorkaartpapier. En met de markers ingekleurd. Zo. Dit is van de Arctic Winter, de Bella. Heb ik uitgeknipt, uitgesneden. En dan krijg je dit leuke geheel. En ook weer de stempel gestempeld op het colorkaartpapier. En met markers ingekleurd. Do I hear the fridge? Dit heb ik trouwens met oxide gedaan. Dat is niet de roze natuurlijk, maar oxide geeft een beetje een krijtachtige afdruk. En dat heb ik dan aangezet met potlood. Dus in een potloodlijntje zie je dat het een beetje duidelijker is te lezen. Dan heb ik deze leukert. Deze cavia, dat is deze dus. Die heeft, die heb ik eigenlijk zo getekend zodat hij een soort van tralies vasthoudt als er wat te eten komt of om gedag te zeggen. Nou, die tralie die kan je natuurlijk door laten lopen. Je kunt er allerlei verschillende dingen mee doen. Maar je kunt het natuurlijk ook gewoon als een soort van bloemsteel gebruiken. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb die tralie heb ik groen gemaakt. En daar heb ik een bloemetje op bevestigd met een verhogingje. Dat bloemetje dat komt dan uit het achtergrondpapier van de Bugs Flowers. En die bloem die heb ik dan nog eventjes met transparant relief pasta aangezet. Zodat hij nog wat meer eruit springt. Nou, de oogjes die kijken naar voren. Maar als je de oogjes, hier heb ik hem met de witte relief pasta heb ik hem bewerkt. Daar kan je natuurlijk het pupilletje op elke richting zetten die je wil. Nou, in dit geval wilde ik graag dat hij naar de tekst keek. En dan krijg je deze leuke combinatie. It's gonna be okay. Of it's gonna be okay. Van de Guinea Pigs. Dit is trouwens van Hedgie. Ik heb net laten zien van Arctic Winter en de Bugs Flowers. Maar dit is van Hedgie. Maar goed, je kunt natuurlijk elk papiertje gebruiken wat jij leuk vindt. Ik vond deze wel leuk combineren. En dit zijn de 3 jongens bij elkaar. Dat is die. Even kijken. Ja. Deze die naar boven kijkt. En die zo slaperig is. En dan de quick squat. Die erbij gecombineerd. En dan hebben we natuurlijk ook de grote nog. Want ik heb ze nu eigenlijk allemaal laten zien. En hier de grote. Nogmaals. Het is een tralie, maar je kunt natuurlijk ook bijvoorbeeld nog weer, dat hoef ik niet te laten zien in een voorbeeld, want dan zie je natuurlijk in de stempel al. Maar je kunt hem ook een bordje geven. En dan doe je het zo bijvoorbeeld. Dan heb ik 2 verhogingjes gebruikt. Eentje voor zijn lijfje. Dan heb ik zijn hoofdje eraf geknipt. En die heb ik 2 verhogingjes gegeven. Dus die zitten op 2 verhogingjes, het lijfje op 1. En zo krijg je verschillende hoogtes. En als je dan met zo'n relief pasta 3 bolletjes zet en een beetje roze maakt, dan lijken het net zijn handjes. Die dan het bordje vasthouden met hey there, what's up? Dat is die. Nou, en natuurlijk het achtergrondvelletje. Ik hoop dat ik jullie kan inspireren met deze leuke, schattige, grappige diertjes. En ze verdienen ook bij jou een leuk leven. Dus ga ermee aan de slag. En maak er iets moois van. Ik ben ontzettend benieuwd wat jullie gaan maken wederom. En ik vraag je dan ook om me even te taggen. @carlycreaties. Als je je creatie post op social media, dan krijg ik een melding. En dan vind ik het zo leuk om te zien wat jij ermee hebt gemaakt. Ik bedank jullie ontzettend voor het kijken. En laat even een reactie achter wat je ervan vindt. In de comments. En abonneer je op mijn kanaal natuurlijk. Voor allemaal leuke nieuwe dingen die er aan zitten te komen.
En zet het belletje aan. Als je het belletje aanzet, dan krijg je vanzelf een melding als ik weer een nieuwe video post. Tot zover. Bedankt voor het kijken. Fijne dag. Groetjes.